Ben jij daar aan het doen? Met die auto Hallo? hier, hallo? Er staat daar een muur. Hallo? Gaat alles wel helemaal goed met u? Gast, volgens mij staat gewoon een NPC aan het houden hier. Ja, dat sta je ook. Nee joh! Ja. Jezus! Ik heb T-Speak openstaan en er is niemand in de buurt. Netjes, netjes, netjes. Dat gebeurt me overigens niet vaak. Maar hij rikkelt als een rietak. Wil je die gozer aanhouden? Ja, gewoon beter geweest starten. Ja. Hoe die daar staat, daar staat waarschijnlijk niks te doen. Politie, handen omhoog! Hallo, politie! Er zijn wapens opgericht bij elke verdachte beweging, wordt geschoten, is dat duidelijk? User joined your channel. Ja, dat is duidelijk. Oké, okay, collega mag hem boeien. Mijn handboeien zijn kapot, jij moet het doen. Wow. Dat was een foutje. Negeer die oproep over. Oh ja, positief. Ik dacht dat F5 handboeien was, maar dat was wat anders. Hey, wat zijn jullie aan het doen? Hij is vuurwapengevaarlijk, even afstand houden. Hij schiet je zo lek. Oh. Nou, ik denk niet dat iemand lekker schiet nou met de handboeien onder. Nou, misschien haalt hij hem ergens vandaan waar de zon niet schijnt. Ja, dat kan wel zo. Zeg, kijk, hé. Hey, hij doet het. Ja. Meneer Dimitri. Dimitri? Ja. Ben ik daar? Oké. Okay. Bent u dit op deze foto? Oh, dat is wel een goeie hoor. Dat lijkt wel op. Ja, leuke, leuke tutu. Ja, u heeft ook wat minder scherpe tanden, zie ik. Oh, die ene is ook wel leuk in die BH, hè? Zo. Jezus. Ja. Moet je kieken? Ja, perfect hè? Dat is top. Oké, maar collega, waarvoor waren we hier? Ja, vuurwapengevaarlijke oh, ja. Verdachte, dat was het. Zoiets. Oké, okay, nou ja. Dan moet je mij maar even fouilleren. Ja. Goed plan. Ik heb wel een sherrycan bij me, maar... Wat heb je bij je? Een sherrycan. Een Waar heb jij die dan verstopt? Ja. Ja. Ga je altijd op stap met sherrycan? Dan ga ik je niet vertellen waar ik die heb verstopt. Nou ja, ik weet niet wie is sherrycan. Nou ja, dan ga ik je niet vertellen. En... 20 komkommers? Ja! Waar hou jij die dan vandaan, beste vriend? Ja, ik ben, ben ik dan weer niet weten. ik ben helemaal de weg kwijt. 20 komkommers. Och, jongens. Ja. Die heb ik ergens verstopt waar de zon niet schijnt. Oké, okay, collega, heb je even pen en papier bij de hand? We willen graag een ambulance ter plaatse hebben. Ja, bel even een ambulance. Dit kan niet gezond zijn. Bel een ambulance. Is er een ambulance in dienst? Wacht even. Dan gaan we tot op de bodem uitzoeken, collega. Twijfelt. Moet ik ze er even uit halen? Nee, dankjewel. Oké, okay, collega, heb je even pen en papier bij de hand? Zeker eens. Yo. Oké, okay, komt ie aan. 58 broodjes, 77 Coca-Cola, 10 Fanta, 10 ijsthee, 20 komkommers, 20 zakjes M&M's, 20 Max. Een portofoon, 10 Red Bull, 20 Snickers, 10 Sprite, 4 telefoons, 20 tricks en de jerrycan. Nou meneer, zak maar even door je knietjes en hartpessen. Ja. Ik wil jou de vogeltjes als ik doe melden spullen. Goed meneer, zit uw ID in uw linker of rechter broekzak? Misschien zit hij ook bij de rest. Zit bij de rest, ja. Even wachten, ik ga even krabbelen. Nou, duik er maar eens even in. Ja, doe maar. Even door je knietjes zakken, kom.
Ja, dat wil niet, hè? Oh, weg. Oh, kijk, hier ook. Open die spleet. Harry de Hengst. Klopt. Van de CCD, hè? Ja. Oh. Wat is de nijfde OCD? Kanonnen. Ja. Oh. Er staat zijn vaarbewijs. Gaan we alles op de goede plek weer terugstoppen. Ja hoor. Nou, kom, heb ik niet aangeraakt, dat kan ik je verzekeren. Kanonnen. Nee, is verder helemaal in orde. Het is niet Dimitri. Nee. Ja. Ik denk dat er sprake is van een misverstand. Ja, denk het ook. Ja, jullie doen alleen maar je werk, hè, dus... Gelukkig. Kijk eens aan. Portocheck voor de 4144 over. Yes, dan wens ik u een fijne dag. Ja, hetzelfde. Ja, thanks man. Bij mij staan er 6 als 44. Hoi. Gehoord. Hey, vrouwke, zet dat ding eens even ergens anders neer. Ik mis hem, komkommer. Wie heeft hem gepakt? Hoi, pas op. Vrouw achter het stuur is een deuk in je Mercedes Vito. Kanonnen. Vreselijk. Ik heb geen komkommer, daar ben ik niet van. Ja. Collega, het is tijd dat we gaan. Hoogste tijd. Nou. Meneer, bedankt voor de medewerking. Ja, graag gedaan. Ja, en voor de komkommer. Houdoe. Ik zou... Ja, ga maar even staan blijven. Oké. Hij staat ter hoogte van mijn locatie, hoor. Wat zeg je? Hij staat ter hoogte van mijn locatie nu. Ja, bijna bij jouw locatie. Ja, vernomen. Spreek jij hem even aan? Mocht hij er tussenuit knijpen, dan kan ik er met de Audi achteraan. Positief. Goeiedag meneer. Goeiedag. Ja, je mag... Godsamme. Je mag eventjes motor stilleggen en de sleutels aan mij geven. Oh, moment. Ziezo, je mag eventjes de motor uitzetten en de sleutels aan mij geven. Oké. Hoe geef ik mijn sleutels aan u? Ja, doe maar fictief. Oh. De reden van uw staande houding is bekend? Nee. Nou, u bent staande gehouden omdat wij u ergens tussenuit zagen glippen. En we krijgen hier een paar drugsmeldingen. Waar? Tussenuit zagen glippen? Ja, mijn collega heeft u achtervolgd en hij zag u ergens uitglippen. Oké. Op de motor. Dus, zou ik uw rijn kentekenbewijs ook even mogen? Ja, ik ga hem even pakken. Even kijken hoor. Deze dankjewel. Het zou hier in mijn dashboardkastje moeten liggen. Ik zoek het wel even op via nummerplaat. Moment. Oké. Ja, achtervolging.
want hij begint te roken. Dat van jou of dat van de... Van hem. Ah, oké. Ja, ik zit ongeveer op zo'n 2 kilometer. Oh, trek vuurwapen. Kunt nog eens naar locatie sturen alsjeblieft. Rijden we richting Blokpark. Vernomen. Schoten gelost. Zou je mij een locatie op dat kunnen geven? Collega, alles goed? Collega? De kogel... Oh, mijn vest. Ja. Oké, is het in uw vest of is het in uw arm? In mijn vest. In uw vest. Oké. Ik doe even uw vest uit. Ja. Oké. Even kijken hoor. Is hij door het vest heen, collega? Ja. Oké. Even kijken of er ambulance is hoor. Ik ga even de EHBO-koffer halen, moment. Ja. Oké, moment hoor. Ja. Oh, mijn flik geraakt. Godverdomme. Welke richting over? Hij rijdt terug naar de stad. Ik geef een locatie. Gaat hij het schuine stuk omhoog? Meneer is gestopt. Meneer rent er vandoor. Eenmaal aanhouding. Eenmaal aanhouding is ontvangen over.
Hier de 41-43 radio's. Meneer, knielen nu. We zijn wapens opgericht bij elke verdachte in beweging wordt geschoten, is dat duidelijk? Ja. 41-43, u bent gehoord. Zou ik zelf in een auto mogen rijden of komt iemand me ophalen? Wordt u getaserd? Heeft u dat begrepen? Ja. Collega Boeima. Herhaal het bericht, alsjeblieft. Over. Oh, die is een strak! Oh. Oh. Goed, meneer, bij deze bent u aangehouden wegens het illegale handelen van drugs. U bent tevens ook nog aangehouden wegens vluchten voor de politie en het rammen van een dienstvoertuig. U heeft recht op een advocaat. Ja, u deze niet veroorloven, wordt er een aangewezen door de OM. Alles wat u zegt kan tegen u gebruikt worden in het verhoor. Heeft u nog vragen? Nee, mag gewoon. Ja, één ding. Mag gewoon weer staan. U mag weer gaan staan, meneer. Goed. De 41-43 aan de 41-02. Ik zet u even tegen het voertuig aan. Ik ga u even fouilleren. Heeft u scherpe voorwerpen bij zich of voorwerpen die u zich bij zich hoort te hebben? Ja, drugs. Ja, zwart geld. Nou, 8000 zwart geld. Enige scherpe voorwerpen bij zich? Dat kon ik graag even dienen. Kom op, ik word nu oud gekomen. Staat het voertuig op uw naam, meneer? Nee. Ook niet. Nee, mijn echte voertuig staat op mijn naam, maar die staat op mijn plek waar nu nooit te weten komen. Ja, gestolen voertuig rijden en even kijken of meneer uw brood dan wel een rijbewijs heeft. En dat is duidelijk om een keer overgeven. Die heb ik wel. Goed, dan mag u even uw... Waar zit uw rijbewijs? Zit u in de linker of rechter broekzak? Rechter. En deze. Geen geld in mijn portemonnee zak, hè? Pakken. Ja, meneer is inderdaad in bezit van rijbewijs B en de TWO. Oké, dat is vernomen. Dan mag meneer nog een boete krijgen wegens het rijden zonder hebben. Of rijden ik stille voertuig. Dat is nou schrijf ik hem dan een proces verbaal hoor. In beslag nemen. Wat zegt u? Het wit geld dat gaat. Gaat u dit ook in beslag nemen? Nee toch? Nee. Dan zeg ik nog een baan. In slagen. Heeft u caps lock? Heeft hij geschoten? Oh ja. Mag ik naar... Ik blijf eventjes op HB te beschikken. Ik wil mijn telefoon. Ja, dat is vernomen. Meneer? 41-17, kom eens uit voor OC. Geen bericht. Aan OC over. Geen bericht. Uit Hendrik. Er is hier een advocaat over een Jan Timmerman. Zou ik wat extra informatie mogen over die man? Dan kan ik... Of Sam Timmerman. Dan kan ik eventjes dit afhandelen. Meneer, ik heb vraag. Heel snel. Ja, u mag even buiten de poort wachten. Ja, buiten de poort, man. Ik heb geen tijd voor u nu. Maak bal al rijden. Wacht even, mijn gordel af. Ja. Persoon heeft trouwens mishandeling gedaan van de ambtenaar functie. Pas op je hoofd. Ja, dankjewel. Hij heeft me zelf vernomen. Hij heeft me Oh. Dankjewel. Die alles al. Niet meer te laden. Hij dende ik, hè? Dan weet je dat. Dat zou normaal vast moeten zijn. Ja, bijna. Het is een zware deur, man. Deze zelde hier. Ik ga altijd kiezen. Bent u nog bij persoon, collega? Negatief persoon is ontkomen. Dat is gehoord. Ik zou verwachten dat de deur op slot is. Goedendag, collega. Goedendag. Ja, dit is advocaat mag heel even boven blijven wachten. Ik ben hier nog niet klaar. Oké, dan ga ik even mee naar boven. Maar ik mocht net naar beneden toe. Ja, dat wist ik niet meer. Kom maar mee. Niks. Kom maar mee, meneer. Oké, ja, apart dit weer. Collega, kunt u mij even waarschuwen als u klaar bent? Dan laat ik de man naar beneden. Ja, 41-43 aan de 41-02 over. Ja, geen bericht voor OC. Ja, zou ik eventjes de dingen mogen weten voor wanneer, voor waarom er een man staande gehouden? Een Sam of zo? De naam weet ik zo niet. Als het goed is, heeft collega die binnengebracht met de Vito. Hij is aangehouden wegens illegale drugshandel en het vluchten voor de politie, over. Is er dan maar 43 uit? Collega, als je mag de baan op, dan handel ik dit wel even af of zo. Je dacht de tijd. Ja, zet jij het in mails dan gelijk? Ja, zal ik doen. Oké, top. Het gaat om Sam Timmerman met dubbel I.
Een dubbel Sam M. Timmerman. Oké, dat komt in orde, meneer. Collega. Hier heb je een ID. Wat is buiten de roleplay? Nee, weet ik niet achter. Dat was een grapje. Dankjewel voor de ID. Nou, dan ga ik eerst even meneer zijn verhaal aanhoren. Ja, lijkt me wel logisch als je het eerst losmaakt, ja. Nee, ik zal even, ja, moet ik weer tegen de muur gaan staan, maar dat 20 keer gefouilleerd vandaag. Nou, als mijn collega je heeft gefouilleerd, dan vind ik het prima. Ja, al 20 keer. Aanvaar, en wacht. Oké, winkel overval. Gaande. Het betreft de Yellow Jack in Sandy Shores, over. 41-17 is aanrijdend. 41-20 is ook aanrijdend. Hier de 41-43... Laat Jurgen weg, moe. Hier de 41-43 noodknop negeren, over. Weg. Maar hij was toch afgelopen? Nee. Wegwezen! Oh, iemand komt naar buiten. Hij heeft een pistool. Hij is zo te zien niet van plan om te praten, zoals ik zie. Zoek dekking. Persoon is volgens mij niet van plan om te praten, want hij rent vaak naar buiten met een pistool. Oh, 7 voor de 21 over. De 41-17 gaat om het gebouw heen. Ik voelde je nou om weg te gaan, was ik niet duidelijk? Hij gaat eruit, hij staat uit. Wegwezen, nu! Ja, je bent aangehouden. Ik moest weg. Nu weg! Personen schieten! Waar ben je mee bezig? Verdachte geneutraliseerd, over. Beide verdachten geneutraliseerd. Collega, bent u oké? Ik ben oké, over. U bent oké? Jezus, joh. Oh. Schieten wat die maniakken konden. Oh. Ik schoot hem eerst twee keer in zijn been. Ik had ze niet zo van, nou, dan gaat hij toch wel even staan blijven. Dan beseft hij zich toch wel. Mm-hmm. Nou ja, deed hij dus niet. Nou, zullen we eerst hun wapens maar bergen? Ja, gedaan. Ik zie ze niet liggen. Oh, hier. Oh ja, hier. Even die wapens bergen. Ik heb een EHBO. Wat zakken me. Oh. Ik had EHBO. Niet hier in de buurt komen, je hebt nu de kans om het te raten of laten. Maar ik zei, ik heb EHBO. Oh, hey. Collega denkt er anders over. Niks mee te maken, ik heb jou al twee keer gevorderd weg te gaan en je bent hier nou weer. We hebben deze aangehouden voor niet luisteren naar een vordering. Je hebt me geen eens gevorderd. Ik heb jou twee keer gevorderd. Dus je moet mijn collega maar even bergen. Plus 17 juweel. Als jij de ambulance in kennis ziet, dat niet. Ja, dit persoon heeft ook zo'n pistool bij zich, maar die kan ik nu niet oppakken. Oké. Okay. Ik moet u even... ik ga nu de ambulance even aanrijden sturen. Ja. De 41-17 van de politie aan de, ja, aan het OC van de ambulance. Wij willen graag een ambulance richting Sandy Shores bij de Yellow Jack. Daar liggen twee man nu op de vloer. Die hebben we helaas moeten neerschieten vanwege het feit dat ze vuurwapens op ons richten en begonnen te schieten. Ik stuur hem dus ook wel een locatie. Op de motor aanbrengen. Oké, dat is goed. Ik ga hem meteen wegvorderen. Ze gaan jou gelijk wegvorderen, joh, die klootjakken.
Jongen, ik zit er al een uur, joh. Er ligt daar iemand nu op de vloer. Daar zijn we nu mee bezig. Zolang dat u hier blijft staan, kan ik niet naar de heer. Nee, want er moet toch een ambulance worden. Positief, maar ik kan wel de eerste hulp verlenen. Ja, maar mijn cliënt zit daar vast en je hebt hem niet gevorderd. Herhaling, er zijn waarschuwingen gegeven van mijn collega. Even voor jouw informatie, die cliënt die is 2 keer gevorderd. Oké, en dan heb ik hem nog een 3de keer. 2 keer, joh. Hier 2 keer. 2 keer gevorderd. Die zegt hij zelf. Hij zegt zelf 2 keer gevorderd en ik ben er gewoon. Ja, en bij de 3de keer ben je aangehouden. Dat lijkt me duidelijk, toch? Nee. Nou, als dat niet duidelijk is, ja, pech gehad. En ten tweede, heeft 43 gestalten zijn op een bike. Over. Dit is vordering. Ja, dat is vernomen fijne dienst. Dankjewel. Ja, nou, wacht even snel dan. Snel naar HB dan. Nou, je wacht nog maar even. Ja, alleen geen zwijgeren. Hij zegt... Je hebt recht op advocaat, je hebt recht... Heeft hij het recht om te zwijgen? Ik zou willen dat hij er gebruik van maakte, maar hij lult er alleen maar door hier. Ja, precies. Of ik draai wel even kant. Die advocaat is ook niet helemaal goed, want ik zeg tegen hem zo van, ja, er liggen hier nu 2 mensen, zolang dat jij hier staat kan ik niks. Ja, maar kijk dit, joh. En dat is dan voor onze veiligheid, om zo te zeggen. Ja. Volgens mij is de volgens mij, bijna komt hij nou pas aflopen, dan ga ik hem vorderen. Dat is Pien, wat is je verhaal? Ja, nou, ik kom hier zo aan. Oh, wacht even, ik ben 1-op-1 met Pien. Herhaling. Het kan straks op het hoofdbureau. Nee, ik word hier even. Nogmaals, het kan straks op het hoofdbureau. Dat is Pien. Ja, is uw eerste vordering. Ik zit hier bijna al 20 minuten. Ik heb mijn afstand is uw eerste vordering. En ik kan toch gewoon hier een collega hier zou zijn en dan kan ik dus alle oproepelen. Dus als ik het goed begrijp, jij moet politiecollega hierheen brengen en je wordt aangehouden. Nogmaals, hij heeft mij richting dat Sandy hoofdbureau gebracht. Ja. Klopt. Daarbij heb ik hem niet gevraagd of hij hier bij deze overval plaats wou vinden. U heeft niet gezegd dat het overval was. Toen ben ik hierheen gegaan, toen kwam jij achter me aan. So be it. Je bent gevorderd om weg te gaan, heb je niet naar geluisterd. Is je eigen fout. Je wordt nog een keer gevorderd, je luistert weer niet. Dus, je luistert weer niet, dan ga ik vorderen. Is het op u, collega? Maar hij zei niet, ik ga je vorderen. Daar komt de hand aan, collega. Daar is geen vorderen. Oké. Okay. Hij is vol voorbij. Gaat hij nou langs rijden? Nee. Goeie handen. Dat die mensen daar dood zijn, joh. Oh ja, nog 180 graden draait eerlijk. Advocaat, we rijden nu weg. Oké. Is er een collega beschikbaar op HB, hoor? Positief, hoofd. Hey, meneer, jij moet wel even een snelheid houden, joh. Ik word daarvoor gewaarschuwd. Ja, de 4143 is op HB. Hoezo? 130 is hier, Max. Oké, de 4120 komt dadelijk met een verdachte richting HB. Ja, die vrij wordt gesproken. Ik ga even afhandelen voor u. Als mij verdachte dan al, de verdachte heeft een advocaat, maar hou die advocaat een beetje in de gaten. Want hij probeerde het net ook al bij het ongeval meer in de buurt te komen. Volgens mij waren die gewoon fotootjes nemen. Gezet, ja, is vernomen. Ja, omdat ik hem aansprak, nu heeft hij begrenzing erop gezet. Als de advocaat boven kan afgezet worden en de cliënt dan van onder. Ik dacht heel even dat ik begrenzing eraf deed. Ga maar naar HB, ja, ik zie je zo. Ik zal aan de achterkant jullie opwachten. En dit is gewoon... Ik assisteer even de ambulance om overdracht van 20 minuten in de bus ben het 2 mensen. Half een maand, joh. Ben omhoog. Dank u wel. Ja, maar dat mag niet zomaar. Hij zit in één keer lamp aan, ik weet niet waarom. Oh, bishop, oh. Ik sta jullie bij de achteringang op te wachten, joh. Advocaat, jij moet wel oppassen, ik wil wel advocaat. Oh, hij rijdt iemand tegen iemand aan. Oké. Van waar komen jullie als ik vragen mag?
En nu zit de Tesla. Rij je nou de stad binnen, zo hier de snelweg over. Oké, en wat was er gebeurd? Nou, we waren ter plaatse bij een overval. Daarbij trof wij een meneer op een motor aan. Ik heb hem twee keer gevorderd weg te gaan. Nee. Nadat de schoten gelost waren, kwam meneer weer terug. En toen is hij ook aangehouden. Goeie dat is vandaag omhoog. Met harde manier. Ik ben van mijn motor afgeslagen. Met wapenstok. Ja, maar blijkbaar zijn twee vorderingen niet voldoende. Op een gegeven moment is het klaar, toch? Ik heb je twee keer gevorderd. Jawel, ik heb je twee keer gevorderd. Dat is rood. Ja, heb ik al gezegd tegen hem dat dit rood was. Ik krijg allemaal waarschuwingen, jij krijgt allemaal waarschuwingen. Daar de poort is los hoor, collega. Dat is nog een keer rood. Dit wordt nog een keer rood. Ik heb die vrijstelling, meneer. Derde keer rood, hij zegt vrijstelling. Maar als iemand toch in achter een bus zit, dan hoef je toch... Dan krijg je toch een vrijstelling advocaat. Ja. Ik word nu uit bus gehad. Ik hang op. Ja, ik... Goeiedag collega. Ik zal hem even meenemen hoor. Ja, ik heb even voor u geboeid. Ja, top. Meneer mag even blijven... Ze recht zijn voorgelezen, je mag hem heel even fouilleren en daarna mag je een boete uitdelen voor het niet voldoen aan een vordering van een ambtenaar. Ja, dat is helemaal. Helemaal. De 4102 is een tijdelijke nachtervolging. Dat is goed. Benomen. Meneer, wat bent u aan het doen? Verstoppen. Ik ga je bij deze ene keer vorderen om je weg te gaan, doe je dit niet bij je aangehouden. Meneer, ik ben verstoppen aan het doen. Ja, interesseert me helemaal niks, dan doe het maar ergens anders. Oké. Als ik gevonden ben, kom door u. Ja, helemaal prima. Je mag het terrein verlaten, meneer. Je hoeft niet om de counter te stampen. Gek. Ja. Heb ik honing aan mijn reet ofzo? Nee, dus. Als je ze doorgaat, heb je wel dat ik iets anders aan je reet. Wat dan? Voor je nou bij HB weg te gaan, nu heeft hij niks te zoeken. Ja, maar meneer, ik moet kijken of niemand. En anders krijg je boete. Nou, keuzes aan u, meneer. Dit dan, joh. Die mag gewoon vrijlopen, hoor. Ik voor je nu bij het HB weg te gaan, meneer. Laatste vordering. Niemand, oké.